Drinken nog. Er komt zo'n meer drinken uit. Als wat erin komt. Goed drinken blowen. Want met temperaturen boven de 30 is dat net al in de wichtig, maar ik echt nedig. En dat merken ze ook in het zwaarcentrum Bergiem in Burgum. We wennen zelf jou ik aan dat het natuurlijk wel heel warm ha en dat ze ook net te volle activiteiten willen. Het wel leuk vinden om natuurlijk even misschien wel met wat contacten binnenkwam te zitten, maar wel in een afgeslankte vorm. We adviseren eigenlijk van we doen nog net de volle activiteiten, geen bloemen lekker op de kamers, bloemen mooi boven en doen net de volle drukte. Ik ga jou nog net boeten weg, nee. En mijn juster ook net, ja. Want dan is het vol lekkerder op een kamer. We gaan op de kamer airco zo en dat scheelt ook een heel eind zelf. En zo, en ik zit dus op de noordkant. En daar is het maar even warm, maar midden is net meer dus. Dus dan valt het wel een beetje te. Hoe bolt het nog krek te hutjen is onder de koude lucht van de airco, binnen ouderen gevoeliger voor de hitte. In het hele land is daarom het Nationaal Hitteplan van Kraft. En ook Bergiem neemt daarom de nedige maatregels. Dat we vooral er heel goed om denken dat we de ramen dicht houden. De airco, we hebben een airco-systeem wat dan optimaal draaien kan. En ze krijgen een extra ijsje, extra drinken aanbieden. Ja, dat is geweldig natuurlijk. Ja. Lekker ijskojet erbij zulke dagen. Ik ga juster. Dat jet en dat is vreemd. Daar heb ik mijn eerste ijsko besteld. Dat deed ik nog nooit niet van mijn leven lang net. Nou, dat is heerlijk. Dat warme wagen, stijgt het net naar jouw holle dan? Nee, dat zou gebeuren als ik dranken rijd. Dat is net onorde. En de gouden tip voor deze warmte? Die komt van Siebren. Rustig blijven.